Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je op mijn bijzonder optreden van Zea, Arnold de Boer en de drumband uit Makkenwijk. En 50 jaar bolwerk in Snits. En een optreden van The Attic. Vette leren we dreamen, sliepen in huis nu meesken. De groene leren is teren, tun in hol in graven. Hoe gaan we het praten bemachtigd, van hobbels op paard niet vetten. Sturen me kom maar de gaten, de juze maag verklemd. Zij die tijd kan we denken, sjouwen in vlammen in hand. En wrikt bij onkomst met de Toskan. Het wrangalarm met onze terms. Oh, het lichaam. Dat het dat zijn. Oh. Oh, het lichaam, dat verbieren. We wasken, chippies kaarten op treppers. De heren brachten het juster, skulpen in klanken in glazen. De moine verriet is een takkomst, van trennen en toeken in het. Het chillacht zie ik het de spiegel, de heren skin afbrekt. En zij die tieken we vliegen, zweef op skom moet de brengen. En zoeg met leert in de nekken, de meren de lucht te leg. Oh, het lichaam, dat het dat zijn. Oh.
zag. En vampieren. Ja, wauw. Waarom begin net? Ja, we beginnen al die jaren. Ik maak je dit programma al een hele tijd nog nooit een drumband horen. Dus ik ben heel blij dat Zea, oftewel Arnold de Boer, zien drumband uit Makkum mijn naam had. Ja, bijzonder verhaal. Bijzonder album, maar ik zie ze een lichaam vol beloften. En we praten straks even met mij, dus we krijgen nog meer optreden. Want ja, het bijzondere aan deze ik nog dat in die drumband zien Heid mij speelt. Even, goeie muzikanten, een drumband en Zea. Straks het verhaal. Maar eerst maar even terug naar een oorverhaal. Ze ben bij hun vrouw en ze kon een beetje van de buurt. En ja, eigenlijk ben ik gewoon een hele stoere dames die met al een hier of zij zo'n werkje aan eigen werk. En Joert, eigenlijk voor het eerst in een programma optreden. Ik had door The Attic live in Noorwegen. Wishing to be somewhere else instead. It gets
Aanpraten van een piefel, maar deze dames, stoere dames trouwens hier uit Friesland wij. En ze hieten dus de Attic. We kennen naar een bijzonder verhaal voor dit hier. Het balwerk is net. Ik moet zeggen, er is een prode jeugdherinneringen van mij. Het was eigenlijk een van de eerste zalen waar ik heen hier om liveconcerten te zien. Even, besteed 50 hier, dat vieren ze aardig, kan ik je vertellen, maar een heel soort reunieconcerten. Maar ik ben er ook even te gast geweest en ik ga mij de oprichter praten. Een manager, een programmeur en een van de techniek in een soort van talkshow. De hele versie staat op youtube.com/Noorderwien. Maar nou even een compilatie van het verhaal van 50 jaar balwerk in Snits. Het was vroeger een school. En ik ben op een gegeven moment de BMW geloof ik. Zei ik weet een leuk pand. En dat kan wat van ons worden voor het bolwerk. Want we kwamen uit de meerpaal. Ik dacht dat we ook wel eens live muziek, maar dat was veel te klein. Dat liep niet. En zo is het bolwerk eigenlijk ontstaan. Ja, niet alleen door mij, maar natuurlijk met een heleboel mensen door mij heen. Maar ik ben met BMW hierheen gegaan. Ik heb het gebouw laten zien. En er was veel belangstelling voor me. Wat bier er al? Of wie er helemaal niks? Nee, wie helemaal niks. Nee. Kaal. Ja, je liep bijna over de balk heen. Dus ik ben het goed herinneren. Maar, nou ja, we zitten er nou, hè. Ja, Het is heerlijk. 50 jaar verder. 50 jaar verder. Ja, ik word nou lul. Dat ik het over de tijd hou, het begint zeker. John Schuts, bolwerk, wat is het voor mij? Ja, wat is bolwerk voor mij? Ja, bolwerk is voor mij eigenlijk 30 jaar van mijn leven. En een en al passie en muziek en werken met mensen. Dat is voor mij toch wel heel wezenlijk in dit geval. Dus ja, het eerste concert zag ik hier ook nog ergens op de borden, Jimmy Rogers. Is niet meer onder ons, maar dat was een van mijn eerste concerten. Ooit nog eens ingewerkt door Frits Siesweda. Die is helaas ook niet meer onder ons. Maar 2 shows ingewerkt. Mucky Pup en Jimmy Rogers kan ik me nog herinneren. En met die vrijwilligers toen de tijd. Dat is ook een vak apart om daarmee te werken. Maar er werd net zo hard gezopen voor de bars, achter de bar, zeg maar. Ja, toch, Kees? Dus dat was een heel apart gevoel, laten we het zo zeggen. Maar, en gebloot werd het natuurlijk ook nog. Maar ja, goed. Maar zo ben ik erin gerold toen de tijd. Wat is die verhaal? Ja, bolwerk, de brug is hier nog. Ja, ik ben ooit als muzikant hier binnenkomen lopen en ik ben nooit meer weggegaan. Ik was 15 of zo, 16. En toen zag ik wat de jongens van de techniek aan het doen waren en vond ik interessant. En nou, ik werd op een gegeven moment vrijwilliger, ging stage lopen. En nou werk ik er, ja. Nou, kijk, ik ben natuurlijk in Bolsward opgegroeid. Dus het is hier natuurlijk om de hoek. En eigenlijk is Bolwerk voor mij de plek waar ik voor het eerst in aanraking kwam met professionele popmuziek. Jaren later inderdaad zelf in de muziek gaan werken. En op een gegeven moment hier de baan gekregen. Vertel eens, wat voor charme had deze zaal? Er hing er een enorme historie om, dat vertel je dit hier ook. Kun je dat merken in die werk van bolwerk dat het toch een speciale naam had? Ja, nou je merkt met name bij de boekers van de oudere bands, of de boekers die al langer meegaan, dat die inderdaad nog wel heel goed weten wat het bolwerk vroeger inhield. De nieuwe generatie, die moet je wel bijbrengen wat Snake is. En dat de bolwerk er ook gewoon een zaal is met 500 capaciteit. En dat Snake er ook gewoon toe doet. Nou, ik heb altijd het gevoel gehad dat de gemeente altijd... kijk, Heerenveen staat voor sport. En Sneek staat voor niet alleen voor het zeilsport, maar ook voor de cultuur. En dat moet wel gezegd worden. De afgelopen 50 jaar vind ik dat de gemeente zich altijd wel sterk heeft gemaakt. Er waren natuurlijk in de jaren 80 waren er enkele momenten, maar dat was niet alleen in Sneek zo. Die bekende bezuinigingen halverwege de jaren 80. Dat was hier ook aan de orde. Hier zou ook bezuinigd worden. Maar goed, het is behoorlijk tegen gedemonstreerd. Er zijn ook een aantal foto's, heb ik gezien, op een huifkar voor het gemeente. En goed, uiteindelijk met wat concessies is het niet zoveel bezuinigd in die zin. En gelukkig bestaat het bolwerk nu nog in bolwerk 3 of 4.0. Ik bedoel, in 2009 zijn we natuurlijk ook weer verbouwd. En het is nu een volwaardig poppodium. Dit beeld in bolwerk? Ja, dit is mijn bolwerk, ja. Ja. Al zo lang inderdaad. En ook dat zei jij, dan lijkt de erfenis ik wel in goede handen. Ja, vind ik wel. Vind ik, absoluut. Dat is nog aan het mopperen. Nee, ja, het hoort er ook. Dat hoort bij het leven. Welke band hier ooit spelen, Martin, voor jou? De ultieme droom? Nee, die heb ik niet. Nee, hè? Nee, ik vind het wel zo gehad hebben. Gezien de grootte van de zaal. Ja. Ik moet de stammachine neerzetten. Zou ik ook niet willen. Nee? Oh, Mick Jagger zo ook. Goed. Ja, dat zou wel leuk zijn. Dat doet hij ook niet.
pad in het bos. Een geeltje hoosje, koe, het allermooiste jongen. Maar het eerste beestje hier wonen aan de poort. Het jonkje dacht, kom, ik neem die maar naar hoe het staat. En ik vreeg je huid, maar ik zwaar je voor dat beest. Maar huid zei nee, ik jou genieten door een vogel. En die sloeg er neer en die smiet haar in de tuin. De huid wat zie ik, die koe nog amper praten. Het huis was stil en het mandje moest apart. Maar ook in zo'n fijntje dan verharden bij het zwaardje. En de huid verstoor in het chester van de nacht. En die sloeg de vogel neer, maar de vogel lekker duur. Maar het lied deed het hem zelfs. En die sloeg de vogel neer, maar de vogel lekker duur. Maar het lied deed het hem zelfs. Ja, wat een leven, hè? En wat ben ik blij dat ik eens een keer een drumband in de studio had. We hadden van alles hoor, hè? Big bands, Fabra. Maar de drumband van Makkum, die ben zeker welkom. Je liet je mee weer. Nou ja, de onleiding had ik alleen wat over verteld. Is, ja, vind ik een hele intrigerende, prachtige plaat. Die komt van Zea, die kennen we natuurlijk al langer. Arnold de Boer, uit Makkum. En ik was frontman van DX. En hij is, ja, Arnold, welkom trouwens even. Ja, dank u wel. Super. Ik zou haast eens best met hun de studio in West, maar dat lukt net eerst, hè? Nee, we hebben het in Doopjes in de Kerk in Makkum opgenomen, de drumband. En de rest van de plaat in Catholic, in de Thomaskerk. Stel eerst even de band voor ons. Wel. Ja, nou hier, we beginnen daar met Harold Ausbouw op de cello. Welkom. Xavier Charles uit Frankrijk speelt het klarinet. Welkom. Achter daar zit Ineke Duivenvoorde op de drums. Hey. Dan hebben we de hele drumband, Halleluja Makkum. Even een herrie, meidje! Prachtig. Vinyl, CD, streaming, een plaat uit, een album uit. Het verhaal is aan te lang om even kwart te doen, maar probeer ik toch even. Wat is het verhaal van deze plaat? Want het is meer dan alleen een drumband, die jazz. Ja, nee, ik wil Savisa nou maar de band opnemen. Waarom? Nou, ik speel al regelmatig met Xavier, klarinetist. Ik maar de ex ziet hij bij in de band als wij maar een Ethiopische saxofonist op tour wien in de hele blazensectie. Daar koer ik hem al van. Wij speelden al een soort mamakoor. Mijn vorige Friese plaat die Harold en Ineke ik al mooi. En ik dacht, en die ik eigenlijk een beetje in mijn intie in coronatijd in me kon sleutelen. Ik dacht, nou ging ik echt met die band in een mooie kerk live opnemen. En dat werkte te gek. En nou wie het zou, vorig jaar kwam er een heel mooi boek uit. De geschiedenis van de popmuziek in Makkum. Arie Kuipers had dat skreun en die belde me op. En hij zei, want hij hier me direct voor interviewd. Hij zei, hey Arnold, we doen een festival, Boekstok. Kiest ook even komen te spelen, we hebben de drumband. Nou, hier dat al jaren in. 2000 een opening, Welcome to the Village. 2000 een festival in Paradiso, Amsterdam. 50 jaar Paradiso. Ja. Hier waren er al die, maar we hier nog nooit opgenomen. Dus, toen speelde ik op Boekstok in Makkum, maar de drumband. En toen zei ik ben maar naar een plaat bezig. En in mijn holle, jij ik je maar al bij. Ja. Dus toen zei ze, nou dat moet altijd wezen, daar gaan we voor. Dus april, maart, dit hier hebben we een heel soort oefenen. En toen hier we een dag boekt in de Doopjes in de Kerk van Makkum. Dat is ambitieus. En die hebben we ombouwd tot studio, maar dat is toch lukt. Ik maar hulp van Fakko natuurlijk en maar een heel soort hulp van goede technici om ik de hele drumband erbij op plaat te zetten. Ja, fantastisch. Kom zo bij die brom. Dan maak ik even naar die drumband daar. Samen maar een Zea en dan een plaat opnemen. Hoe wie dat? Ja, geweldig. Ja, hartstikke leuk. Ja, ze heel is nu een mooi signaal spelen. En ja, telkens nog weer herhalen natuurlijk. Maar het is een goed opkom. Ja, maar kon je hem de nummers al van tevoren? Of moet je dat dan Sandij nog leren?
Nee, we hebben wel voor de tijd nog wel even oefenen en stikken. Ja. Het klinkt in het begin wel vreemd in eer, maar het went wel. Ja, want normaal gesproken richt je je op je bandleden. Maar dan moest er niet eens wie Arnold de baas of wie hem de baas? Nou, dat maken we gewoon nou. Als je Arnold grote steken dan. En het hebben we uit een trog inoefenen natuurlijk. En dat doet hij zelf, nou ja, toen eigenlijk aan het trein. Fakko die heeft de boel dirigeert. En dat ging zo mooi strak al die en vlot. En dat we echt een topdag hebben gehad in die cirkel. Ja, mamakoor. Prachtig, prachtig. Ik heb een hele bijzondere gast. Maar jou een beetje kant. Kom er even bij, want Arnold zijn heid is erbij. Goeiedag. Goeie. Mijn zoon Arnold op de plaat. Ja, nou ja, dat ziet er toch wel een beetje in natuurlijk, dacht ik. Want ja, ik heb hem opgevoerd toen we er 6 zonen hier. En toen dacht ik, die jongens die moeten muziek leren. Want muziek jeet bij het leven. Je moet, iedereen moet muziekdienen hebben. Nou, die jongens die zijn erin teruggegaan. Arnold in het bijzonder natuurlijk. Maar hij had zijn... nou ja, hij is begonnen bij de drumband natuurlijk. En daar ben ik een schofke instructeur geweest. En toen waren die drumband, die kwaliteit, die waren gong omheen. En ik hier te druk, want ik heb zelf een zaak. Ja. En ik dacht, nou, dan moet ik maar even in een ziekie die dat van mijn oor nemen kan. En dat is Fokko Dam. Jullie me alle wel bekend van de zware jongens en zo. Ja. En hij speelde dus ik bij Advendo. Nou, als je hier bij Advendo wou, Helly, nou, dan weet je zeker dat je kwaliteit in huis hebt. Maar goed, je bent een opname daar, je zit je met Tjerk en dan ben je maar Arnold de plaat het opnemen. Dat mag toch fantastisch wezen? Ja, dat wie geweldig. Ja. Wat een ervaring. Ja, nou, en lekker in Makkum in die kerken. En je ziet een hele goede akoestiek in die kerken. Dus ja, dat wie ik had in bij Kino. Wij een geluk dat wij dus daar onze muziek opnemen konden daar. Ja. Goed, kom maar, ik ben even naar wauw, maar die heid? Ja, super. Ja, nee, geweldig. Hoe is dat? Nee, dat is echt heel leuk. Toen ik inderdaad zo'n 8 jaar wie, toen mocht ik al maar de drum en het in, maar de backends, want een trommel wie nog te grut. En dus je was erbij op, hè? Ja, natuurlijk. En hij droeg er toen nog voor, dus tambourmeter en zo. En dan leerst eigenlijk al mijn muziek maar zien. Ja. Dus, en dan merkte ik van, ja, dat ken ik toch alle leeftijden hinnen. En dat is nog steeds zo in de drummen natuurlijk. En dat wie toen al te gek. Ik ben natuurlijk naar Amsterdam gegaan, band, de vrouwtoer, maar met muziek. Maar op dat soort momenten, zoals My Welcome to the Village, Paradiso en nou weer, om dan Marmekos ook iets moois te maken, echt super. Beetje thuiskomen. Ja, zeker. Ja. En ik neem het thuis mee. Want we spelen, ik ben in Amsterdam en alles. En, ja. Ja, fantastisch man. En dan nog even, wordt die in kwart wat langer spreken nog hoe de inhoud van de plaat. Het is werkelijk een mix van poëzie. Verschillende dichters hebben beroemd. Zelfs Seert Brunja is weer rond te jaren. Ja. Dat wie ik voor de bedoeling, of ontsteert dat dan weer gewoon spontaan? Dat is bij verschillende poëten werkers. Nou, tenminste het werk daarvan. Ik hier met nou, die vorige Friese plaat heb ik een hele kerkentour diend door Friesland. Toen hebben we zo'n soort Marmeko spelen en ik echt Marmeko hoor. Dat wie eigenlijk logisch automatisch dat Tjeerd Maidwa moest op die nieuwe plaat. Ja, en de poëzie die ik zing kom, zo nou en dan lees ik een gedicht en dat klinkt dan voort als muziek in mijn eeren. En poëzie en muziek is broer en zus wat mij betreft. Dat staat dicht bij elkaar, dus dat werkt het dan op van mij in één keer terug. En dan maak je daar muziek van. Ja. Nog even door de titel, waar komt die bij? Ja, van verschillende kanten eigenlijk. Ja, het is aan de ene kant zit er iets in van mijn eigen lichaam dat soms zegt van ho. Dat ik even erom in reageren omdat ik na 100 optredens en te volle versterkers sjouwen in één keer even rustig rond moest. Maar het is ik al het oorde mensen om je heen en de poëzie die daar zelf in zit. Maar op een gegeven moment, ik heb een liedje jongen, het zie je niet uit, Ierde. En ik tilde hem op en ik denk, nou moet ik voorzichtig wezen. Die jongen werd ik telkens grutter. En toen ineens dacht ik, een lichaam vol beloften, dacht ik toen. En toen dacht ik, dat is wel een mooie titel, dus dat wordt. Ja, ik vind hem fantastisch. Goed. The hardest working man in showbusiness. Die titel krijgt Zea nou. Arnold, de boer uit Makkum. De Gerda met zijn heid, de drumband en een fantastische muzikanten. Live in Noorderwien.
so lang net voor je door de meer vervlaait. Zolang de zinnen schijnt, de feest wordt op een tier. Zolang had ik mijn hoop om mij, hoe dat ze mij verriert. De nacht ervaren schoot, het juiste voor u trilt. Douchen op een snelle grens, want daar komt staan verliezen. That night tonight, was weer die jongens vervloeien. De wiese slaan de ciphers voort, but no but du zo'n sign. That night tonight. That night tonight, die van de moon als zon. Dit is zo lang net voor je door de wind vervloeien. That night tonight. Ja, mooi om Arnold de Boer van Zea inderdaad, mij een drumbandje eens te zien. Fantastisch album trouwens. We draaien het regelmatig op de radio. We zijn er alle werkdagen trouwens tussen zij en zoon. En ja, we hebben nog nooit een echte drumbandje gehoord. Dus wat een nieuwsgierig verhaal. Goed, van Zea geven we een oor nieuwsgierig verhaal. Ze dan krijg ik een mailtje van bands. En ze we willen eens even optreden in Noordwien. Zei ik van The Ethic. Ik ben fjouwer dames, stoere dames. Met je stoere muziek. Dat gaan we even jaren in het begin van dit programma. Leuk hem er binnen. Welkom. Dank u wel. Stel je jezelf eerst even voor. Wie is de band? Wij zijn The Ethic. Mijn naam is Leanne. Naast mij staat Marit op de bas. En Larissa staat aan mijn andere kant op gitaar. En Danielle op de drums. En dit is een elektrische ukulele. Ja, daar moet ik aan even beginnen. Dat vinden wij hartstikke leuk. Kijk achter de schermen. Want we komen wel meestal met elektrische gitaren zien en met ukuleles. Maar een elektrische ukulele, dat... Ja, nou, ik speelde al elektrische ukulele voordat we begonnen met een band. Maar toen gingen we rock spelen. En toen moest het allemaal wat luider. Dus toen ben ik overgestapt op elektrisch. En dit is het geworden. Dus. Hoe vond je hem? Ja. Want ik kom wel eens in muziekwinkels, maar meestal hing je daar geen elektrische ukulele. Nee, het is echt op het internet bestellen. Anders wordt het hem niet. Je wist wel van het bestaan dus? Ja, ik had het wel eerder gezien. Het gaat wel een beetje rond in de ukulele... Wereld. Ja, in de ukulele wereld, ja. Ooit begon ook met ukulele trouwens? Ja, met ukulele. Ja. Ondertussen ook wel gitaar, maar vooral nog ukulele is wel mijn favorietje. Ja, ik ben wat ouder. Wij begonnen met een blokfluit. Maar, Ja, dat heb ik ook ooit wel gedaan. Oh, serieus? Dat is al heel lang geleden. Okay, ja. We begonnen met bedij bij. Wat was jouw eerste instrument? Basgitaar. Okay. Toen de band gevormd werd. Ja, zeg maar, we kenden elkaar allemaal via mij. Ja. En ik deed niks. Dus het was van, ja, een bassist nodig. Oké. Dat klinkt vrij dramatisch. Ja, ik deed niks. Nee. En toen stonden zij met de ukulele en van wij gaan spelen. Wil je ook meedoen? Ja, dus toen ging ik dit doen en nu ben ik er heel blij mee. Ja, nooit weer anders. Nee, absoluut niet. Hoe moeilijk is het om bas te leren? Oh, ik vond het meevallen. Ja, hè? Ja. Hoe doe je dat? Je bent van een jonge generatie. YouTube erbij, filmpjes of zo? Of gewoon keurig ouderwets met een leraar of zo? Ja, bij de muziekschool. Ja, hè? Ja. En pijnlijke vingers of niet? Ja, soms. Je moet weer even nieuwe snaren erop zetten. Ja, je moet even een eelt laten groeien. Ja. Oké, dan ga ik naar die hoorntaal. En begonnen bij mij met gitaar. Mooie gitaar trouwens. Dankjewel. Ja. Waar komt deze wij?
Ja, dus komt gewoon in Dracht nu de muziekwinkel. Dus deze heb ik net van het internet. En dit is een droomgitaar of best het volgt zijn oren? Ik ben het toevallig Chinoron. Ja, ik zie het night ziekje, want ik ben gewoon begonnen op mijn elektrische gitaar ben ik begonnen op een ding van Marktplaats. Dus Ja, het zou maar beginnen. zou mij beginnen, dus ik dacht ik mag toch maar een keer echt een betere... Een echt niet. Een echt meer. En gitaar weer echt in eerste instrument? Ja, voor mijn eerste instrument, wel akoestisch begon ik. Ja. Ja, en daarna elektrisch. Nou, dan word ik nog even naar de drummer. Ja, begon het bedrijf met drummen en zenuwachtig tikken op tafel het met mijn heid of gek van worden of net? Nou, ging eerst op cello. En wat ik even uittest hoe ik, voor de eerste instrument bespeel. Want de drumstel is gelijk wel heel groot natuurlijk. Ja. Dus en toen was het na, 2 jaar ging ik op drumles. En toen kwam er wel het drumstel, ja. En nou wil je nooit weer anders? Nee, zeker niet. Heb je speciale ruimte waar je dan in drumt, zonder dat de buren... Nee, ik drumde eerst gewoon altijd of nog steeds eigenlijk op mijn zolder. Maar wel afspraken met de buren. Ja. Dan krijg je tijdschema's mee. Goed, ik geef weer even... Jim ken elkaar al, ja? Hoe is dit in zijn werking? Nou, we kennen elkaar van toevallig bij een verjaardag bij Marit thuis. En die DNX? Ja, die DNX. Toen zaten we zo op de trampoline. En toen kwamen we er een beetje achter dat we allemaal een beetje van muziek hielden. En toen dachten we, nou laten we een keer gewoon samen wat afspreken. Gewoon wat proberen. En dit is er uiteindelijk van gekomen. Van heel lang samen hier naartoe groeien. Ja, zo 7 jaar later ondertussen. Nou ja, maar als me iets opvalt, dat je best wel een eigen sound had. En daar komt, weet ik uit ervaring, net samen op. Nee, want we zijn ook echt samen gegroeid. Van, Marit heeft helemaal het instrument überhaupt geleerd, terwijl wij samen speelden. En ik wil zeggen dat wij ook wel een stuk beter zijn geworden in die tijd. Maar dat samen groeien, ik denk dat dat heel erg helpt met samen ook naar één geluid toe gaan. En dan ook wel echt een eigen geluid. Ja, leuk man. Goed, op Spotify staan een paar nummers intussen. Maar we een studio in, nummers crew opnemen. Ja, dat is wel lang in de works geweest, zeg maar, die nummers. Maar vorig jaar hebben we het opgenomen. En toen in februari is het allemaal uitgekomen. Dus dat staat op Spotify, maar ook op alle andere streaming websites kun je het vinden. This Array van The Attic. En live in Noorderwien. Gewoon meer behechten van de ontwikkelingen. Want voor mij zijn de dames die aardig koppig binnen in hun ambities. Tenminste, naar zij hier nog steeds spelen. En dan leuke muziekmeidjes. Nou ja, luister zelf maar eens. Dit is het, live in Noorderwien.
Dietik Hewitt te gast in Noorderwien. En zij zo'n hier skreun onder noemers. En ik ben blij dat ik Sjoerd hier even live te gast had. Ze mij wel een periode wegkomen. Ik vind het in ieder geval wel heel erg veelbelovend. Zullen we nog, we doen het nog even. Zea en die drumband. Een lichaam vol beloften. Een nieuwsgierig verhaal. Een poëtisch verhaal. En vooral ook een familiair verhaal. Maak hem dus Hewitt live in Noorderwien. De Bleekstraat, de Tjerkstraat, de Middenstraat, de Merken, het Plein, de Mier, de Rog, de Vinnen, de Koststraat, de Tjerkenbord, de Pruikmakershoek, de Skokkoweg, de Squalenbuurt, de Grutte Seilroek, de Weersterweg, de Singel, de Aakwaai, de Botterstraat, de Straanwaai, de Vermaningsteeg en de Dominee Touwelien. De haven, de borden, de voorden, de skans, het string, de skar, de poorn, het verlaat, de Tuurstrit, de turfmerken, de Salm, de Jister, Voorstrit, de Achterstrit, de Skokkerwaai, de Geer, de Klippenstrit, de Blazenwaai, de Leerlooie, de Palen, de Donia, de Slotmaker, de Brouwersteeg, het Hof, de Kamp, de Zwanenbalg, het Skorak, de Javerrug, de Houtmolen, de Oliemolen, de Trasmolen en de Gedempte Put. De Kromme Slee, het Warkemediek, het Aarde Ziel, de Geep. Het Achterdiepje, Halle Poort, de Gruthof, de Potustee, de Waagsteeg, het Tichelwerk, het Estrikwerk, het Panwerk, Bontuspaat, de Munningsplaat, de Hartsmalene en de Petrus Groeneerstritten. De Papiermolenstreek, de Hiermen, het Verzet, de Zuiderzeewaai, de Stienplaat, het Met, de Kalkhovens, Harlingediek, de Woonstelling, de Weiting, de Mensensingel, de Klooiweg, de Pleertsen, de Grijden, de Tjalkstritten, de Blokmaker, de Molensteeg, de Diek, de Waardwaai, de Bjensies, de Engwie, de Lene, de Lukema, de Boom, de Slinker en de Sint-Jalenige Stritten. Ja, smullen ja. Die drumband is toch fantastisch. En dan heb ik nog een geweldige muzikant. En meisje dan, we er een mooi feestje voor maken. In ieder geval, wie dit haast Noorderwien. We krijgen nog één nummer van Dietik. We zijn er alle werkdagen op de radio tussen 6 en 7 uur. Natuurlijk ook te vinden op internet. Onder oren op youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk op televisie. Elke Wijsjanne en Snijdemoorn. En ik zei al, nog één keer. Dietik live in Noorderwien. It's the same old story. Yeah, we've heard